En ik ging met haar naar de orthodontist en ik kom daar aan en ik zeg tegen die orthodontist, kunt u mijn dochter mooier maken? Zei nou, dat zal lastig worden. Ik zei, nee, maar laten we even op het gebit focussen. En toen zei hij van, ja, dit kost 3000 euro. Waar mijn dochter bij was, zei hij dat. En toen dacht ik wel van, oh, is dat handig? Moet zij dat weten? Uiteindelijk bleek, door wat mijn dochter daarop zei, dat het heel goed was. Want daardoor leerde ik dat mijn dochter heel goed weet dat je geld, wat je daaraan uitgeeft, niet ook daaraan kan uitgeven. Die orthodontist zei, het kost 3000 euro. En zij zegt, wow, met 3000 euro kunnen we niet veel beter voor 3000 euro met het hele gezin op vakantie gaan. Wat heel lief is. Ik zeg, ja, maar dat is een lokale oplossing. Dan zit je daar met die tanden. Ja. Je verlicht hier de omgeving een beetje, maar je komt een keer terug. Ja, en als dit aanslaat, dan hoeven we jou over 5 jaar niet meer van de foto's af te knippen. En dat is ook hartstikke fijn.